connoisseurs. Ja, hier staat het ook, ook een mook. En een mook, dat ken je wel. Oh ja, dat, een, ja, ja. We hebben dat hele woordenboek, heb ik woord voor woord, letter voor letter, punt voor punt, heb ik hem heel genomen. Er komen honderden woorden bij. En we hadden al een beetje uitrekend, er komt, hij moet een 10% dikker worden. Het West-Fries dialect krijgt een nieuw woordenboek. Al maanden is Joop bezig om het originele woordenboek te herzien. Maar het woordje trekkassie, die staat er niet in. Maar thuis praten we niet aars aan West-Fries. Mijn vader en moeder die konden mij niet aars. En dus het was voor mij meteen de taal weer mee opgegroeid ben. Ja, het typische is wel de oi-klank. Van doik en koiken. En sommigen die hebben hele mooie zangerige klanken erin. Van beter ook geweest. Nou, ik heb je geniet te zien. Het West-Fries wordt steeds minder gesproken en hoor je voornamelijk alleen nog in de dorpen. Tijd om eens de proef op de som te nemen. Jij hebt die lijstje mee, hè? Ja, die lijstje wel. Ja. Het West-Fries verstaat u, Geniet? Niet heel erg goed. Niet? Nou, niet alle dagen, maar mijn opa bijvoorbeeld, die spreekt dan nog wel een beetje West-Fries. Nou, een beetje, ja. Een beetje. Want nou heb ik hulft aan. Wat ben je dat? Nou, ik heb echt geen idee. Nee, ik heb hulft aan. Wat heb je? Ik heb hulft aan. Hulft nodig. Ja, hulft? Hulften. Hulft, dat is een helft volgens mij. Nee, nee, ik heb hier hulft aan. Oh, je hebt hulft aan. Ja, dat ben ik mijn klompen. Mijn klompen, ah. Zo te horen komt het woordenboek voor velen als geroepen. Toch moeten we nog even geduld hebben tot de nieuwe versie er is. Als Effie's meedijt, dan is hij eind dit jaar klaar. Andries, we schieten nou heel pittig op, maar ik heb hier nou weer een hele lijst met woorden. Ja. Ik heb er hier eentje die zegt, spreeuwen, dat zijn inwoners van Winkelenzwaag. Heb jij die wel zo?